modli się, by tam wszedł Chrystus czy Bóg. To jest niemożliwe. Podnosi jakieś naczynie, które nie jest związane. Tak. Przychodzi. Idę po ten opłatek. Ale tam nie mieszka Bóg. Tam nie ma naszego Ojca. On jest w naszych sercach. Chrystus Król Emanuel jest w naszych sercach. Wyznana rękę, mój płotek. Wezmę w ten papierek, opakuję. Wafelek. A w tym wafelku nie ma żywego Boga. I ludzie myślą, kawałka ciasta. Idziemy na rękę, tak jak opłatek. Nie? Ja. Do ust mówiła, że będę wziął, ale to nie jest. To nie jest chleb, który zbawia. Chlebem życia jest żywy Bóg, Ojciec Król Chrystus Emanuel. Ja się zapytam później księdza, jak to jest. Czy wierzy w ten opłatek? Ewangelię Jana otworzę. Otwarty. Werset 20. Ojcowi nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie
nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jedna godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą dawać cześć Ojcu w duchu i w prawdzie. A takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem. Trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i w prawdzie. W duchu i w prawdzie oddajemy cześć. Nie w kawałku wafelka. Ewangelia Jana, rozdział 10. Werset 27. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich. I nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów uczonych ludu, wypytywał ich Herod, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli, w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemia Judy, nie jesteś zgoła najbliższy spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego, Izraela. Jest jeden, jedyny pasterz, nauczyciel, Ojciec Król, Chrystus Emanuel. Mateusza, rozdział 3, 23. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabi, albowiem jedyny jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden bowiem jest Ojciec, wasz ten w niebie. Tak więc nikt nie jest mistrzem. Mistrzem jest jedyny Chrystus, Król, Ojciec, Emanuel. Także błogosławię was, bracia i siostry, w miłości naszego Ojca, Króla, Chrystusa Emanuela. Dan is ook de oorsprong. U heeft hem in uw zak. Dat hoort niet zo, want u hoort hem niet uit te brengen. De God niet zitten met hostie. De God is voor de hart, voor jou. Ja, maar dan moet je hem wel gelijk in je mond doen. Ja. Wij brengen hem niet naar buiten, dus wat u doet is niet goed. U moet hem hier, tot u in Gods huis, moet u onze lieve Heer nuttigen. Ja, en ik ben geprofest, dus het is gewoon zo. En uw eigen verhaal ga
gaat u erbij bedenken. Maar dat is niet zo. Wij kunnen hem niet meenemen. Alleen als wij naar zieken toe gaan, mogen wij hem meenemen, uitdelen. Ja. En dan krijgen we daar een speciaal doosje voor. En daar hoort hij in te zitten. Dus ik wil u alleen maar even... Kijk, die God is de echte... Echte is de liefde voor jou. Ik dacht een protest hoor. Ja. Dat weet ik. Ik ben zus. Ah. Ja, dat weet ik. Die God is ook liefde in ons hart. Maar als wij dus die hostie krijgen, worden wij ook om bij ons die, in te nemen. Ja, niet die is uit. Één in één artsikapon. U heeft een ander geloof, denk ik. Ja, die is één artsikapon. Die is Jezus Christus. Die is artsikapon. Ja. Die geen iemand voor artsikapon bieden met alsjeblieft, God moet ik komen naar die hostie. Ja. Waarom? Nou, waarom? Jullie vertellen God... ik kom naar de hostie. Voor ons, ik kom. Voor jou, voor mij. Voor allemaal, iedereen, mensen, ik kom de God. Ja, oké, maar wij krijgen hier iets aangereikt. Ja. En God, Jezus, heeft in het avondmaal gezegd, ik geef u de hostie. De apostelen nemen hem tot zich, maar wij nemen hem tot zich. Maar u neemt ermee naar buiten. En ik weet niet wat u ermee gaat doen. En dat is niet goed. Kijk, u heeft denk ik een andere opvatting van uw katholiek geloof, als u bent niet katholiek. Die is geen katholiek, de kerk? Nee. Nee die kerk, geen katholiek kerk? Deze kerk is een katholieke kerk. Ja, die is katholieke kerk. Dus daarom nemen wij ook wat de paus zegt. We krijgen hem aangereikt en we nemen hem tot ons. Ja, de, zo wordt het. Kijk, geen iemand vertellen naar die God... deze moment, daar jij gaat, moet... Daar moet, gaat het niet om. Moet, ik kom naar die hostie, kan niet. Daar gaat niet om wat iemand vertelt. Het is God, onze lieve Heer, die wij hier tot ons nemen. Ja. En ieder mens mag zijn eigen verhaaltje vertellen. Maar in onze katholieke catechismus staat hoe wij dat doen. En dat doet u niet. Die God is... Die deelt hem uit. Die God is eigenlijk een leven voor mensen. Jij ook leven, hè? Daar gaat het niet om. Ja. Het gaat om dat u nou hem meeneemt in uw zakje en dat moet u tot zich nemen. Dat hoeft, dat hoort u niet uit te doen. Dat doet Jezus zelf en dat mogen wij niet doen. Kijk, jij leven, ik leven, allemaal voor iedere mens voor die leven. Die is voor Christus. Mówi, że ja wziąłem kostię do kieszeni i poszłem do domu. Bo tam nie ma Chrystusa. Nie, to jest słowo moje, gdy Jezus Chrystus nie zitten w hostii. Zitten for ons, for jou, for me. Nie, jak je eigen verhaal. Nee, maar weet je, het is zo, je deelt brood... hier in de kerk, om het hier samen ook te eten. En op die manier hoort het bij de dienst. En als de dienst is afgesloten, dan loop je niet met een hostie zomaar naar buiten. Die moet je in de kerk gewoon opeten, want daar, op die plek hoort het. Ja. Dat vieren is echt de plek voor iedereen, voor die mensen. Jij moet direct contact met vader. Contact met vader, die is klaar, hoeft niet voor die eten. Waarom neem je dan de hostie? Dan hoef je meer de kerk ook niet aan te nemen. Nee, zitten niet voor die hostie, zitten niet Christus. Voor testen, voor kijken, controle. Voor ons is het wel. Voor waarom is het, jullie bieden met stukje. Brood met bieden. In de kerkdienst is het als een teken, als een symbool. En dan verandert dat van karakter. Ja. En dat verliest het karakter als je het gewoon meeneemt. Ja. Dus ja, ik vind dat het niet hoort. Voor mijn situatie, voor Christus is het allemaal zitten voor jou, voor mij, voor ons. Het zit ook in mij, we nemen het mee. Waarom die zitten met de hostie? Als je dat zo uitlegt, ik onderbreek je even, want ik moet ook even... Maar als je het zo uitlegt, hoef je ook geen hostie te nemen. Dan hoef je hem ook niet mee te nemen. Moet je in je bank blijven. Dan hoef je hem ook niet mee te nemen naar buiten. Kijk, anders moet je daar maar
een discussie met de pastoor over hebben. Van een keer, ik kan... Ik vind niet dat je dat nu in je zak mee naar buiten moet nemen. Nee. Zou ik zeggen, geef het dan aan mij terug nu. Kijk, is het... voor jullie... Is het voor ons, betekent het veel? Ja. Geen zitten met Christus voor dit brood. Voor jou zitten Christus. Voor jou ook. Voor het is voor ons geen brood meer. Het is geen brood meer. Het betekent voor ons in de kerkdienst iets anders. Ja. Buiten de kerk verliest het in die zin zijn kracht. Ja. Als jij daar nu mee in je zak wegloopt, dan denk ik, geef hem dan aan mij. Want dan heeft het geen zin om het mee te nemen. Kijk, waarvoor zou je het meenemen? Oké. Okay. Kijk hem pas. Ja oddaję tą hostię, bo tu nie ma Boga. Oddaję tą hostię. Nou, ja, dankjewel. Ja, dat vind ik respect voor jou. Dankjewel. Ja. Vind ik heel goed. Alleen jullie moet vragen... Het is voor ons geen brood. Het is onze lieve Heer. Die neem jij mee in je zak. Die moet jij in je hart zetten. Geen zitten met God voor deze brood. Het is geen brood. Het is ook niet... Te veel mensen vertellen die moet bieden voor de stukje wafels. Het wordt door de pastoor, door de priester, geconcentreerd. En dan gaat het brood veranderen. Dat is het mysterie. Dan gaat het brood veranderen in onze lieve Heer. En die krijgen wij heel dicht bij ons. En dan ga jij met dat stukje, onze lieve Heer, ga jij gewoon de straat op. Hij hoort... ingenomen te worden. Voor mij, en anders blijft jullie, ik zal even... Voor mij, jullie gaan nu zitten met dit stukje. Kijk, Jezus Christus. Jezus Christus is leven. Hartstikke grote prins. Jezus Christus is koningen. Koningen, allemaal voor mensen. Ja, jij bent wel gelovig, maar anders dan het... Ja. Ben jij Rooms-Katholiek? Nee, ik ben niet katholiek. En dan heb jij je weet hoe het Rijk van het Koninkrijk is, met God als heerser, alles heerser over de wereld. En wij hebben dat stukje brood, maar zij is geen priester. Onze priester, die volgende week komt, die gaat dat consecreren. En dat is het mysterie van ons geloof. Heel moeilijk te begrijpen, maar dan consecreert hij het. En dan wordt dat stukje brood, dat wordt levend van hem. Ja. Dus wij nemen God tot ons. Op dat moment. Ja. Ga nog maar even koffie drinken. En ik vind het voor mij God is zitten met hart. Jij voor mij ook hoor. Ja. Dan heb jij dat stukje brood niet maar nodig. Snap je nu waarom het een bepaalde betekenis heeft? En daarom willen we ook, daarom ga ik er met eerbied mee om. Ja. En daarom willen mensen met elkaar gewoon dat stukje eerbied met elkaar delen. En buiten deze gemeenschap heeft het dan geen zin om te doen. Nou, ik vertellen voor mijn vader is het echt een grote God. Ja, prins. Je hebt je eigen geloof. Jullie ook je zuster, broeders, dit is één God moet aan elkaar. Maar de manier waarop hoeft niet voor die kleine stukje brood. Nee, maar de manier waarop je het beleeft, daar moet je respect voor elkaar voor hebben. En de Heer gaat dat je respect hebt voordat wij het zo beleven. Ik zou zeggen, kom nog maar een kop koffie drinken. Kom je uit Assen? Ja. Toch wel. Kom je vaker hier? Ja, sorry. Ga je dan al door met die hostie aan de loop? Nee, gewoon testen, kijken hoe te veel mensen vertellen, die zitten met Christus voor die hostie. Die is niet waar. Dit is niet waar. Christus zit met voor jouw hart. Maar meneer, dat is toch ook zo. Christus zit ook bij ons hart. Christus gaat overal met je heen, wat die pastor ook vertelde. Hij is ook boven ons, hij is onder ons, hij is om ons heen. Maar dat stukje, dat is heilig. En met de heiligheid ga je niet op stap, dan hou je bij je binnen. En dat zit dan in je hart. En dat is de traditie. Ja, alleen traditie. Ja.
Maar ja. Tradities moet je op een goede manier... Alleen is traditie niks meer. Echte God, lieve God, is zitten voor binnen. Ja, ja? Maar daarom nemen wij hem ook van binnen. Ja, daarom nemen we hem in een zakje mee. Goed zo. Nou, ga koffie drinken. Hou je goed, hoor. Okay. Was de kerk nou op slot? Of, Nee, kom maar, hoor. Ja. Ja. Joe. En jouw ik. Bedankt, maar dat kost er eerst nog. Ja, ik ben wel verrast om hostium. Dobre. Tam nie ma Boga. Niech nawrócą się. Bracia i siostry. Naszej miłości. Ojca Króla Chrystusa Emanuela.